We staan hier in Moene de Hoop in Holbert. En dit is in die zin een bijzondere Moene dat de geschiedenis uit de papieren wel heel veel weer om te vieren is. Maar hoe het precies in zit, dat ben we nooit achterkomen. Dat Moene de Hoop in Holwert oud is, wie wel duidelijk. Maar hoe oud krijgt, bleu een mysterie. Stichting Monumentenbehoud Noordoost-Friesland liet daarom onderzoek doen. En wat blijkt? De Moene is 4 de oudste van Noord-Eerst-Friesland. De onderbouw, dat is deze constructie hier, die is hier ongeveer in 1812 gebouwd. Het hout is uit Polen bijgekomen. En het bijzondere is dat het dennenhout is. En dennenhout dat wordt eigenlijk nooit voor zware constructies gebruikt. Dit is eigenlijk de oudste bekende zware constructie van dennenhout die we nooit te zien komen binnen. Een dendrochronoloog nam Münsters uit de Moene en met de ierring. Daarmee kon het moment van kappen bepaald worden. Je zou het denken dat het onderste deel van de Moene het oudste is, maar niet is minder wier. Die treien houten pen in om het vast te houden. Dan normaal is het met 2 en hier zit de trei erbij om de verbinding weer goed stevig te krijgen. Dus dat je ook bij u altijd al het vermoeden dat er ouder weer en dat er ergens oors steen had of hier steen had, maar in ieder geval Utenwerwest had. Dat er hier vroeger gewoon op groensteen had en later de onderbouw er bovenop zetten is. Het onderzoek roept ook weer nieuwe vragen op, want hoe is het onderste deel bij gelijks vervangen? Onder oren daarna wordt nog verder onderzoek dienen. De moeder is in elk geval blij dat er eindelijk meer duidelijk is over de geschiedenis van Moene de Hoop. Het is heel bijzonder dat je hier in een gebouw staat wat haast 300 jaar oud is. En wat 300 jaar lang mensen op hun werk houden. En mensen hier de kast verdienen hebben en hier van alles mooi maken hebben. En het is echt bijzonder dat ik dan in het laatste stukje van die 300 jaar nou echt weer een stukje van de geschiedenis uitmaak.